is meer als genoeg. Dag. Dag meneer. Goedemorgen. Waarom gaat hij er nou tussen doen? Ja, die weet ik niet. Oh. Die heeft misschien filmangst. Oh, geen niet? Nee, ik niet. Nee? Nee, daar heb ik helemaal geen probleem mee. Geen werkt hij? Ik ben vrijwilliger. Hè. En wat betekent dat als hij vrijwilliger is? Ik, voor niks, ik krijg er geen geld voor. Doe een geet ongerood op Kerkhof. S'morgens, mergens, s'morgens, middags. Dat heb je vandaag ook. Ganse lijn of zijn er meer Nee, vrijwilligers? ja, er zijn meer vrijwilligers, maar vandaag ben ik alleen. Ik werk het liefst alleen. Waarom? Ja, dat kan ik goed. Anders moet ik met iedereen rekening houden. De ene doet dit en de andere doet dat. Ik werk liever alleen. Af en toe een praatje met de mensen. Dus. Een praatje met de... Ja, want je stond net met die mevrouw te kletsen. Die mevrouw die komt hier een graf bezoeken. Ja, die gaat nog een schoenhuis hier. Schoon elders. Ja. Die liggen hier allebei begraven. En van de week was er mensen bloemen gepoerd. En dan zal ze u wel bloemenwater geven. Ja, als je bloemen poert, dan moet je nog water geven. Hè. Dat doe ik niet. Dat moeten de mensen zelf doen. Oh, dus geen onder... Maar stel dat er nou... Want dat zussen wel eens op begraafplaatsen, hè, dat er graven bij liggen, dat ze denken van, oh, dat is wel wat erg. Dat is dat van de familie. Dat is een stukje van de familie, zolang als de mensen hier liggen. Maar jeuken dan bij ook niet de hand om te zeggen van... Ja, dat wel. Ik vind het jammer als er iemand begraven wordt en de graaf niet omrooien wordt. Dat vind ik echt jammer. Maar de meesten komen niet toch wel. Ja, er zijn ook mensen die wiet wonen. En die komen 1 of 2 keer per jaar komen ze toch even de graaf bezichtigen. Ja, dat werd natuurlijk ook niet wat de redenen zien, hè? Nee. Waardoor een graf verwaarloosd wordt. Hier komen mensen, ja, ze zijn een uur geleden weggegaan. Die komen al 27 jaar elke dag heen. Oeh, dat zijn trouwe bezoekers. Ja, maar de Razoen ligt hier. Dus die komen elke dag heen. Tussen 10 en 11 zijn die hier. Iedere dag? Iedere dag zijn Al die 27 jaar? Al 27 jaar. En als ze niet hier zijn, dan vragen ze naar mij of ik de bloemen wil verzorgen van de graaf van de Jong. Maar dat deed je toch eigenlijk niet? Wat lief? Dat deed je toch Ja, eigenlijk maar niet? dan wel. Hè. Dan wel. Als ze mij dat vragen, dan wil ik Ah, het oké. wel doen. Maar anders, nee, gewoon niet alle graven bij jou. Dat is mijn werk niet. Dus die mensen komen al 27 jaar iedere dag naar het graf van Heurezoen. Ja. Hebben ze ook verteld wat er gebeurd is? Ja, ik weet het verhaal, maar ja, dat gewoon ik nog niet zeggen. Dat is te emotioneel als die mensen dat zien. Dat gewoon ik niet in de camera zeggen. Maar het is wel bijzonder. Dat is een Iedere ongeval, dag. Dat is een ongeval gebeurd. Weet dat maakt niet uit, maar... Nee, ik hoef dat hoef ik ook allemaal niet te weten. Maar echt 27 jaar, elke dag komen die. Ja. 27 jaar lopen ze dezelfde... Dat moet dan ook wel een heel tragisch ongeval zijn geweest. Dat is een heel tragisch ongeval geweest. Ik heb dat jong zelf niet gekend, maar met die mensen heb ik vrij goede contacten. Ja. Dat is dan een verhaal wat mensen ook vertellen. Omdat ze kennen ook inmiddels. Ja. Hè? Want hoe lang doet je dit al? Dit is het 4e jaar. Het 4e jaar. Ja. Maar ik neem aan dat want als ze aan het werk is en het is bijvoorbeeld fijn weer wie nou. En mensen komen hier dat ze automatisch al heel snel een preutje maakt. Of niet. Sommige mensen zullen dat ook niet willen, denk ik. De meeste, ja, er zijn er bij die echt op haar eigen zijn. Maar ik ben heel sociaal. Ik loop naar de mensen hier en ik maak er even een praatje mee. En als ze immers bij komt te liggen, dan de meeste. Ik zal niet zeggen dat iedereen kent, maar ik ken er behoorlijk vol. En dan heb je altijd even een praatje mee. Dan krijg je het verhaal te horen wie dat de overleden is, de man of de vrouw of haar kind. Maar ik neem het niet op mijn neus. Nee, want dan is het einde zoek natuurlijk. Ja, ik neem het niet op mijn neus. Maar ik kan me voorstellen dat er toch soms wel even inkleunt, zo'n verhaal, als ze dat huurt van de mensen. Er zijn verhalen bij, daar krijg ik kippenvel van. Ja. Er zijn echt verhalen bij. Maar ik neem het gelukkig niet in mijn neus. Heb je dan ook het gevoel dat als je met die mensen stond te praten, dat je ook wat op dat moment voor die mensen kunt betekenen, alleen maar door te luisteren?
Oeh, dat is een moeilijke vraag. Ik wil voor iedereen wat betekenen, maar... Nou, misschien onbedoeld. Ja, ja. Dat die mensen gewoon even hun verhaal kwijt kennen. Oh ja, dat kan ik goed aanhuren. Ja, dat kon ik goed aanhuren. Heel goed zelfs. Je ziet een goede luisteraar. Ik ben een hele goede luisteraar, maar ik zeg nogmaals, ik neem het werk niet in mijn huis. Heb ik nooit gedaan. Ook niet toen ik voor een baas werkte. Ik sta nu in de BW, daarom doe ik vrijwilligerswerk. Niet alleen hier, maar ook op het kerk of op Leuke. Dat is een woonwijk bij mij in de buurt. Daar liggen mijn ouders, hier liggen mijn opa en oma. En daarom ben ik hier binnengekomen. Zou ik dat mogen zien? Oh, natuurlijk, kom maar mee. Het graf van opa en oma. Toevallig heb ik het van ergens over gemaakt. Ja, maar doet jij dat onderhouden? Ik ongehoor dat, joh. Mijn mam en pap die liggen op Leuke. Ja. En een oom van mij die woont in Kessel-Eek. Ja, daar kan ik niet van verwachten dat hij elke week in een weer komt voor het graaf te omgooien. Mijn eerste indruk is dat het er prachtig bij ligt. Dat zeggen er heel veel. Het is een mooie, ik wil niet zeggen ouderwets, maar nostalgische begraafplaats. Ik denk dat het de kerkhof hier meer dan 110, 115 jaar oud is. Dus het oudste graaf wat hij leed, is dat ook meer dan 100 jaar oud dan? Ja. En dat wordt ook nog steeds onderhouden? Door nee, nabestaanden? nee. Nee, dat graafje met dat hekwerk zo meer, dat is al wel een van de oudste graven zijn. Ja, hier, dit ook. Dat is een heel oude graven. Een familiegraf? Ja. Oh ja, dat is wel... Oh, we gaan deze kant op. Ja, hier rechts op. Kijk, dit is het graaf van de Zwammers en Hooiers. Het ziet er goed alsof het nee is. Ik gooi dat eerder keer bij. Want, even kijken. Het is het graaf van 79, hè? Oma is in 79 gestorven, opa in 93. En dit is nog altijd de eerste stien en de... De eerste steen, hè? Boah. Maar het is gewoon B-hoor, hè? Nou, dan moet ik wel zeggen, de achterstond buim, die er onder de buim liggen, Die hebben wat meer te leren die hebben heel natuurlijk. veel te liggen. Maar hey, ik zeg dat elke week hoor je dat bij. Elke week. Er staan ook elke week bloemen op, daar zorg ik wel voor. Wat een aparte naam van opa. Dat is een Frans naam, Valois. Valois. Ja. Wat worden dat voor mensen, opa en oma? Keiharde werkmensen. Wat deden ze? Mijn opa heeft vroeger in de bouw gewerkt. En hij heeft ook in Duitsland gewerkt. En mijn oma was gewoon thuis. Die hebben even op een Biekpoort gewoond. En ja, 2 kinderen, was mam en oma Martin. En toen zijn die jaren geleden verhuisd naar hoe nou het ziekenhuis staat. En daar hebben die gewoond tot 69 zijn ze nou bij ons in de straat gewoond. Tot 93. Was oma ook een echte oma? Zo van altijd Ja. snoepjes in huis en... Ja, snoepjes in huis en als zijn mam niet goed kost. Ja, zijn mam is altijd ziek geweest, eerlijk gezegd. En dan help je oma bij ons even in de huishouden. Of was maar aardappelschillen of wat dan ook. En die woon je 3 deuren van de zaaf, dus Oma stond altijd klaar. oma en opa stonden altijd klaar. Die kosten elkaar niet missen, die liepen achter elkaar en stonden voor iedereen klaar. Toch heeft opa het nog heel lang zonder oma moeten doen. 14 jaar. Ja, 14 jaar. Ja, dat zal vast wel heel moeilijk zijn geweest. heel voor hem. moeilijk. Heel moeilijk. Die waren 43 jaar getrouwd. Dat stierf oma. En ja, die heeft toch best een moeilijke tijd gehad. Maar daar is er wel een beetje overheen gekomen. Hij fietsje vol en gewoon regelmatig bij ons. En bij zijn zoon, daar woon je nog in Wiert. Dus ja. En hoe is dat met die papa en mam gegaan? Ons pap die is 15 jaar geleden gestorven. Die was ook ziek, hij kanker.
En de mam die is 10 jaar geleden overleden bij oogkanker. 64 en 67 geworden. Is die niet zo oud geworden als hem? Die zijn niet op vroeg gestorven. Ja. Dus daar heb ik ook een hele grote klap van gehad, van de mam. En van de papa ook. Maar een moeder is toch het middelpunt van het gezin, overal. Bij jeugdje en bij iedereen. Ook omdat ze zei dat die man was ziekelijk, of die was veel ziek. Die is van baby af is die ziek geweest, joh. Die had epilepsie. En ja, door medicijnen heeft ze zich goed weten te houden dus. Maar tot 67, ja. Dat is, denk ik, voor dich, als ze die elders, ja, zo oud horen ze niet, als hoe vroeg is verloren, dan moet dit toch wel, ook wel heel apart werk zien. Dat ze en op de begraafplaats wordt die elders begraven liggen en wordt die in opa en oma liggen, dat ze heel vrijwilligerswerk dus. Ja, toch kan ik er goed met hem gaan. Ik ga daar heel goed met hem gaan. En aan de andere kant, ben je altijd bezig in de buurt. Ik ben altijd bij in de buurt. Als ik op Woensdagmorgen op Luken ben, dat is het eerste wat ik doe, even naar ons mam en pap. Gewoon kijken wie erbij ligt, water geven. En dan, als ik hier ben, even kijken. Voor mij heb ik hem nog eens flink zuiver gemaakt. Maar ook als mijn opa de sterfdatum, of de verjaardag, of oma, ligt er altijd even een rustje bij. Die is mama ook. En dat is pap. De zeis, ik zit in de WW. Ja. Dus ze zou in principe thuis kunnen zitten met een hoedkeren, maar daar is besloten om dat niet te doen. Nee. Daar is besloten om dit vrijwilligerswerk te gaan doen. Ik vind het echt super. Je moet niet, wie dat mensen zeggen, achter de geraniums gaan zitten. Je moet vrijwilligerswerk doen. Ja, ik ben ook bij het Rode Kruis. Ik doe ook oud papieren palen. Ik ben altijd bezig. Altijd ben ik bezig. Alleen 's ochtends ben ik voor de televisie. Maar vandaag ben ik altijd bezig. Respect. 100%.